Lekker hè, zo vroeg in de ochtend bezig zijn. Heerlijk. Ik vind het ja, was dat sarcastisch? Nee. Zo lekker buiten. Ook wel lekker sarcastisch. Ja, het klonk echt super sarcastisch. Heerlijk. Oh, nee, is wel lekker hè. Ja, het doet wel even goed. We zijn al één keer bij de soort geweest. Ja, we gaan nu voor de tweede keer. Een lege kar. Deze gingen we vullen. Een volle kar. Vol met allemaal tuintroep. Wat is dat? Een auto? Nice. Ja. Ik moet zachtjes rijden. Ik heb geen idee of dat ding... Er ligt echt een hele dikke plaat op te wiebelen. Ja, er zit iets op wat heel lang is. Oh, help onthouden, die ligt ook in de bus. Zo'n plaat, zo'n golfplaat. Dus, okay. Zo'n oude golfplaat. Maar we hebben dus van alles van ja, grof huisvuil... Ja, en de buurman golpen meteen. Ja, we hebben de buurman ook meteen golpen. Zijn vuil loopt weg. Dat klinkt zo stom, zijn vuil. Zijn rotzooi. Hey, het is rotzooi. Het is rotzooi. En van alles is ook rotzooi. Ik bedoel, anders gooi ik niet weg, toch? Als het geen rotzooi was. Nee. Ik vraag me af. Ik denk dat de vracht hiervoor zwaarder is dan de vracht die we nu bij ons hebben. Oh jee. Nou, dit is allemaal heel licht plastic en al. Dat houdt. We weten, we hebben voor de vorige 23,5 euro moeten betalen. Terwijl bij ons huis, gewone huis, nu nog, is alles gratis. Dat is echt belachelijk. Ik vind gewoon hè, dat de gemeente vuil stort. Weet je wat het is? We kunnen ook gewoon de auto hier parkeren. Flikkeren we het gewoon voor de deur hier neer. Je moedigt mensen niet aan om het gratis weg te brengen. En om zelfs nog, hoe zeg je dat, te sorteren. De rest hebben we niet gefilmd omdat het aardig druk werd. Heel de car zat namelijk vol met van alles en nog wat. Dus we waren wel even flink knalde. Ik was meer dan een half uur bezig van ijzer tot chemisch troep. Nou ja, eruit zien te plukken. Lekker veel doen, schat. Even proberen dat dit zo snel mogelijk schoon is. Dat het helemaal aan de kant is. Ja, want straks komt de grondwerker en dan kan die het zo allemaal oppakken. Ah. Dan heb ik het hier in hadden. Dan ga je het zo met zijn bakje pakken. En de volgende lading, kuub zand, werd ook weer gestort. Dit was de volgende puincontainer.
De reden waarom deze muur ook meteen gesloopt werd, was omdat er daar ook een nieuwe schutting gaat komen. De kraanmachinist die zei van, joh, we hebben nu toch een puincontainer, laat mij meteen die muur omtrekken als de buurvrouw het goed vindt. En op die manier kan het meteen in de puinbak. Wat wel een dingetje was, ik had afgesproken dat ze rond 3:30, 4:15 zou, nou in ieder geval eerder 4:15 dan 3:30 zouden komen. Ja, we hadden dus nog een 30:30. We zouden nog een 30:30 hebben, maar letterlijk binnen 2 minuten stond de vrachtwagen er al. Ja. En die zeggen, ja, ik moest direct komen. Ik had gevraagd of jullie om 4:15 konden komen. Nou, eind goed, al goed. Maar dat zul je nu zien, want al het puin gaat gelukkig nog mee. Nou, we moesten wel rennen. We moesten wel haasten, ja. Het was echt bizar hoeveel hard we moesten haasten. Daar het zand, dan moet je hem regelmatig leeghalen. Maar er zit dan nog mee, hè? Al die putten. Je raakt er gewoon uitgeput van. Sorry, woordgrapje. Het is zo koud. Ik denk dat het buiten nog warmer is dan binnen. Althans, in ons kamertje was het 11 graden. En ik denk hier, in deze ruimte, dat het wel iets lager is dan 10. Oh, ik heb een rood neusje. En ja, de kamers hier die blijven vocht gewoon. De vocht gaat gewoon niet weg. Ik zal er even laten zien hoe erg het hier eruit ziet. Kijk, je kan de ramen openlaten. Het heeft allemaal geen zin. Moet je zien. Kijk. Overal condens. Daarboven. Nou ja, hier ook. Oh. Waar leven we in? Maar ook niet alleen hier, hè. Maar ook gewoon aan de voorkant. En dit maakt het er ook alleen maar erg op, hè. Alle schimmel die hier... Zelfs schimmel op het plafond. I mean, hoe dan? Maar goed. Het is koud. En we moeten ermee. Ik heb mooie Captain America sokken. Maar trouwens... Ja, we hebben veel wat van de buurman. Deze wil die allemaal weg doen. Maar dat is gewoon redelijk nieuw. Gewoon van dat gaas. Het is wel handig om te hebben, wie weet. Ik bedoel, komt altijd wel een keer van pas, toch? Ik weet niet of we het hadden verteld, maar we hebben zelfs fietsen gekregen. Ik zal het even laten zien. Check dit. Kijk. We hebben fietsen! Nu kunnen we fietsen hier. In het dorp. En we hebben voor de zekerheid ook even extra bouwlampen gekregen van de vader van Vincent. Om te gebruiken. Alleen moeten we er even nieuwe LED-lampen erin stoppen. Althans, lamp op led. Die buisjes. Maar die moeten we nog even bestellen. Kijk, lamp heet Lena. Lena Lightning. De vader van Vincent en de opa van Vincent die zijn vandaag flink bezig geweest hierboven. Ik denk dat je het vast wel kan raden. De 10e wespennest. Nou, dit is in ieder geval wat nu er helemaal uit is. Kijk, aan de zijkant ook. Helemaal weg. Alles is weg. Al het puin. Ja, ze kunnen nu even niet verder. Het moet eerst allemaal weg. Ik denk dat we al 10.000 keer naar de stort zijn geweest. Maar goed, dit is allemaal eruit. Oei, oei, oei. Oei, oei, oei. Look at that. Maar ja, dat hadden jullie al gezien natuurlijk. Hier mist gewoon allemaal wat bakstenen. Mooie oplossing. Maar goed. Ik ben wel even benieuwd naar de wespennest. Waar zou die zijn? Ben ik nou zo schil? Oh, ik weet al wat ik zie. Ja. Ja. Dit is wespennest nummer 10. Kan niet anders.
Dit is toch bijzonder? Dat is toch echt bijzonder dit? Maar goed, opruimen hoort er ook bij. Ja, zo gaat dat in huizen, vissen de Neva. Beetje bij beetje. En wordt het hier stuk volle. Het is echt zo'n werk dat je gewoon je mond houdt en gewoon bezig gaat. Zo'n werk is het. Kijk, is het hier wat leger? Het is hier wat leger. Ik denk boven ook al helemaal. Ik ga even kijken. Ja, kijk eens aan. Stuk leger. Yes. De trap gaat zo wel een beetje langzaam kapot. Het heeft flink te verduren gehad hier. Ah, zat op zich wel mee. Maar dit is allemaal wel opgeruimd en het ligt nu allemaal hier. Ja. Gelukkig gaat de trap toch weg, dus het maakt niet zoveel uit.